Ja, als de vakjes toch dat gaat. Dat hebben we straks staan, hè? Maar die staat strak. Nog wat. Ja, en dan nog vastmaken. Tatel op tegen wordt. Ja, per 1 hè. Ja. Is het 1 per 1 of moet je volgen? Ja, 1 Ja, ja, 1 per 1. Oh, sneller man nu! Niet recht doorstappen opzij, is makkelijker denk ik. Ja, zo, bijpakken, ja. En dat er een afvalt? Ja, dan moet je terug van het begin zeker, ja, go! Oh, ik ben bezig. Ja, dat is het beste denk ik. Ja. Ja, zo mooi. Voor de krokodillen, hè. Ja, die moet nog aan dat touw kunnen Ja, natuurlijk. ja. Dat is laat of... Nee. Bovenste blijf vasthouden. Ja, ik moet zeggen. Hm. Ja. Minder dan een minuut. Nee, het moet ook minder dan een minuut. Met een 40 seconden per Ja, dat is de spirit. lange benen, hè? Stil jongens. Ja, Juri? Oké, dat gaat goed. Juri, nee, andere kant, andere kant, andere kant! Andere touw, andere Ander, touw. ander, Andere touw. Ja. Zie je al naar een andere touw? Alle terug. Hier met een bril. Ja, we hebben hem terug. Oh, Juri! Gaan er hier terug gaan jongens. Dat is tegen juist als poep simpel bij. Dat is het. Nee. Hoe lang heb ik nog? Wat hebben we geleerd? Wat hebben we geleerd? Een touw is zo sterk als een zwakste schakel. Nee, dat een beun eerst moet als dat hem nog spant. Ja. Dat we de zwaarste niet als laatste moeten doen. Hij is er weg, Hoe komt dat hij zo los is gekomen? Ja, Ja, door dat gewicht. Ja, nu zeer zeg. bijna, nee, oh! Kom on, Juri! Ja. Goed gedaan, jongen! Ja. Blijf terug. Kom, ja? De... Dat zijn kan verwachten. Hoeveel? 3 minuten.